Esri Heijmans. En je komt uit Bonaire. Ja. Oké. Is het de eerste keer dat je meedoet met een windsurf competitie? Nee. Nee? Dus je hoeveelste dan? Ik weet niet. Last count. Ja? Ja. Hoe lang surf je al? 5 jaar. 5 jaar. En waarom ben je begonnen met windsurfen? Als sport? Ik weet niet. Je weet het niet. Misschien omdat het een spannende sport is? Ja. Is dat hem? Ja. Wat vind je van de competitie vandaag? Goed. Curaçao Challenge. Ze zijn goed. Ja? Ja. Wat is goed? Organisatie? Nou, het eten en de wedstrijd is fun. Oké. Ja. Golven van hoeveel meter heb je vandaag gechallenged? Niet zo groot. Gisteren waren ze groter, Gisteren waren ze groot. maar vandaag Ja? 1 meter, iets kleiner, 0,5. 0,5. Ja. En in welke categorie doe jij mee? Juniors. Junior categorie. Jouw naam is? Mado Viswijk. Amado Viswijk. Hoe oud ben je? 13. 13. Eerste keer in Curaçao? Ja. Ja? Wat vind je van de Curaçao Challenge? Het is goed georganiseerd. Ja? Mooie plek om te surfen. Mooie plek om te surfen. Ja, en spannend. Spannend. Jij bent? Jurgen Zaragoza. Jurgen Zaragoza. Zaragoza. Hoe oud ben je? 11. Bota met di Bonaire. Anto bom mayor na bin kubo pa Curaçao Challenge? Awo di kombo kera participar de Curaçao Challenge. Nasa paso mi sta mani heina ken regata anto mi ruman tame mi sta veri ami tame itu. Awo di kombo te windsurf. Me paso mi ruman mi tata tame ta windsurf veri ami tame agusta es. Quanto tempo rumante? 17. Kiko ta dushi de dia aqui. Turcos. Turcos. Um cusco me gusta. E ola nanta bom ambiente to. Bien. Hola nanda bom. Ante maneira que bisa comida também tá bom. Nome meneer. Jamil Younes. Jamil Younes também de Bonaire. Bonaire está fuertemente representado en Curaçao Challenge 2009 aqui. ¿En qué categoría está participando? Den Juniors. ¿En juniors? Sí. Ok. ¿Cómo va a carrera de teco working? Ahora mi no corre pues ayer ahora no se está corre para yendo long distance. Maar kaya en maar swik mi man. Dus ahora mi no corre, aqui não mas swik mi man. Ok. Ahora mi no corre pues. Não tá sentindo tipo. Quem não está participando diretamente da competência? Ahora mi no participar, amanhã se Milan também se mi homem. Amanhã também tem ronda mais, eh? Sim. Então, bom nome tá? Dylan Roberts. Dylan Robles. Dylan abo a participar. Qual vai que competência? Basta bom. Basta bom de como basta bom. Eu sei, mas eu par de regras não maneira. Não é bom botar. Na maneira verwarrend. Ah, não tá outro feio que vai acostumar com na Bonaire? Ok, qual dá-me um exemplo, Hã? Maneira como eu trouxe. Ora é vlag não, maneira minuto que quando eu subi assim aqui. É maneira. Muito legal. Maneira 4 minutos assim aqui, ora. Inclusive. Ok. Apesar de aspecto de regra, competência mestre você mesmo, como está aí? É competência bom. Que a Curaçao Challenge tem um futuro. É good. Outra ela botei outra vez. Ok, great. We hebben hier Steven Max. Vertel het zelf. Jij bent wereldkampioen freestyle. Van leeftijd. In jouw leeftijd. En je bent 10. Ja. 10. Wat houdt het in? Freestylen op golven? Nou, hier is het wel moeilijk, maar in Bonaire, bij de wereldkampioenschap is het plat het water. Sorry? Het plat het water. Oké, dan kan je meer trucjes doen op de golf. Hoe oud was je toen je begon met windsurfen? 8, bijna 9. 8, bijna 9. En je bent nu wereldkampioen. Waar ben je wereldkampioen voor? Bonaire? Bonaire. Dus je bent nu wereldkampioen freestylen. Dus over de hele planeet ben jij de beste freestyler van 10 jaar oud. Ja. Geweldig. Je woont nu hier op Curaçao en je bent ook vandaag
aan het klassificeren voor in de Curaçao Challenge. Ja. Hoe is het tot nu toe gegaan? Vertel het helemaal rustig, de microfoon is van jou. Heel goed. Ik ben de eerste dag stond ik eerste Ja? en nu tweede. Ja? En dat heeft me ingehaald. Hoe kan dat eerste dag bij je eerste en vandaag bij je tweede? Hoe kwam dat? Omdat die eerste keer waren de 2 voor me gedisqualificeerd. Oké. En de rest ben ik alleen maar tweede geworden. Ga je straks weer wat doen? Ja. Nou, dan zullen wij heel graag jou willen volgen vanaf het begin, dat je je voorbereidt en dan lopen we dat hele proces met je door tot op de golven en dan terug. Want wij willen dat iedereen in Nederland ziet dat een Arabaan van 10 jaar wereldkampioen is. Ik vind het wel een klein beetje top. Hè? Vind je jezelf niet cool? Een beetje. Een beetje, ja. Heel goed. Je hebt wel de beste ingrediënten om een sportieve man te zijn. Gewoon jezelf zijn, toch? Ja. Hoe gaat het op school? Ook heel Ben je goed. ook eerst op school? Ja, denk ik wel. Alleen ik heb eerste rapport onvoldoende voor papiermens en Spaans. Eerste rapport, onvoldoende papiermens en Spaans. Maar Dus nu je- heb ik je- het 7 gehaald. Je hebt een 7 gehaald, oké. Dus je bent vaak op Bonaire met je wedstrijden. Ja. Curaçao begint nu met windsurfwedstrijden. Wat vond je goed van de organisatie? Wat vind je van dit challenge? Heel leuk, alleen er mocht wat meer wind zijn. Alleen maar wind liep het af. Oké, nou goed. Wij gaan verder met jou en we zullen je volgen. Dank.